hier zo gezellig mee te swingen met de muziek. Komen jullie vaker op de Huissense Dag? Ja, ieder jaar komen we op de Huissense Dag. Dat is één feestje. En jij? Dit is mijn eerste keer dat ik naar de Huissense Dag ga. En wat vind je ervan? Ik vind het heel gezellig. Leuk sfeertje. En ondanks dat het regent, is het toch genieten. Exalted in the scene. As long as I am with you, my heart continues to be. Komen jullie vaker op de Huissense Dag? Ja. En waarom? Omdat het zo gezellig is. Maar wat maakt het gezellig dan? Nou, al die mensen en... Ja. Want we hebben elkaar teruggevonden na 50 jaar. En nu is hij voor het eerst hier bij ons op de braderie. Hij vindt het dus geweldig dat hij volgend jaar weer terugkomt. Dat is mijn nicht. En we hebben elkaar dit ook verloren. En na 50 jaar hebben we elkaar weer gevonden. Ja. Via. Dus daar willen we nou toch wel een beetje zo laten dat we elkaar niet weer uit overliezen. En nu blijven we elkaar tot de dood ontscheiden. Een foodtruck van bakkerij Gerrit. Wat is een foodtruck nou? Nou, een foodtruck is een grote vrachtwagen zoals je ziet. Deze is dan roze, waaruit voedsel wordt verkocht. En van ons is dat banketproducten. Waarom ze saizen, appelflappen, flystukken, gebakstukken en koffie met gebak uiteraard. Dus dat is de foodtruck. Ja. En die is gemaakt voor speciale evenementen zoals de Huissense Dag? Of wat moet ik daarbij voorstellen? Ja, deze foodtruck is van de leverancier van mij. En die wordt gebruikt door alle afnemers die daarbij afnemen. En vandaag hebben wij hem. En hij gaat echt, hij is on toe, hij gaat echt door heel Nederland. En vandaag mogen wij hem op de Huissense Dag presenteren. En wat verkoopt nou vandaag het meest eigenlijk? Nou, warm saize broodjes door middel van het weer. En de donuts. Ja, de donuts zijn echt beroemd en berucht aan het worden hier in Huissen. Ja.